Koning en Koning. Er weer eens een kroonprins die het geen zin om trouwen hier. Dat kon vanzelfs net. Als de kroonprins ooit koning worden wil, dan moet er trouwd wezen. Tocht de oude koningin. Die ek volgens mij pensioen woer. Dus ging ze op zoek naar een geschikte partner voor haar zoon. Daar, op het topje van de berg, wennet de oude koningin, de jonge kroonprins en een kroontje kot. De oude koningin zit al heel lang op het troon. Maar ze heeft er geen willen meer in. Oh, ik ha mijn nocht. Ik vind er niet meer aan. Oh. Zucht het ze. Doe, op een dag nam ze het grote besluit dat ze nog voor de zomer mijn pensioen woer. Ik haast mijn nocht. Het is tijd dat mijn zoon weet hoe let het is. Heeg tijd voor hem om te trouwen. Dra, Roept de koningin. ik wil met jou praten. Hé? Zei de prins, nog heel sliepdronken. Ja, ik haast mijn nocht. Het wordt tijd dat je koning wist. Er moet een koninklijke bruiloft komen. Oh, nee. Oh nee? Oh ja! Zei de koningin. Aan de etenstafel kan de prins geen hap meer terug zijn kielskot krijgen. Zes fine en hoe maakt dat nou? Dat kist je net altijd al in. De koningin moet maar terug. En terug en terug. Het is clear nou. Elke prijs. Overal om eens heen is al trouwd. Uit zijn dol. Doet ik ze hard wie als die. Hier kon 2 keer trouwd west. Oh, nee. 16 maanden, dan mag een prijs 6 fine. Denkt de prins. Dat kist je net altijd al in. Maar Nee, nou, dan mag je wel. aan het eind van de dag weer de prins dan dochs ompraat. Oké, ma'am. Wat jou maar wollen. Ja, Maar... Ik ben nog nooit een echt leuke prinses Tjinkam. ja, tjoch. Op een mooie, lieve prinses. Ja. Tjoch. Die nacht helpt de koningin haar prinsessenlist erbij. Ze begint bij de A, dan de B en zo verder. En bellet alle prinsessen van de hele wereld. Alles lezen is moet waan de beste, maar nou hierheen komen. Ja, De oren-dijs stiert de eerste prinses al op de stoepen. Prinses Aria uit Eerstenrijk zongt een lied voor de prins. Maar werd voortdurend weer voortstuurd. Houd maar op. Dit wordt neer. Roept de prins. Nou. Doe kwam heel een dol oorvlein uit Texas, Amerika waai. Ik ben Dolly. Prinses Dolly. Woe! En die docht een act Ja, woehoe! te geren met de kroontje kot. Maar ik van haar Nee. binnen de oude koningin. Dit is echt niet. En vooral de prins Nee, houd maar op. net onder de indruk. Houd maar op. Oh, Doop is net mijn type. Roept de prins. oké. Maar het grappige griene prinseske uit Griekenland Hou maar op. kost het ik een hielendal. Hou maar op. Dit wordt neer. Roept de prins weer. En hij vindt het hielendal net slim dat de lakij haar wol zitten zocht. Oeh la la. En alweer
komt er een prinses in. Hallo. Ik ben... Mijn sokkenlange jerms kunnen ze vast heel goed wuiven. Laken de prins. Wat? Zei de prinses met de lange jerms. Het beste. En op hege poorten liet de zwiermisledige prinses Ranshandimas uit Mombay het paleis weer achter haar. Het is al met al een spul van neer. Dat de koningin en haar zoon maar even slokken. Houd er maar mee op. Dit wordt saneerd. Nee, Zuchtte de prins. Ja, maar, ho, Ivan. Er zit nog een voor de poorten. Ik stel je voor, prinses Madelief Hoi, en ik ben... haar broer, Maar prins Heerlijk. Ropt de lakij. Wat? Doe Wat? rekken het van de prins heel een dol op erin. Wat een... Doe je voeten dadelijk zo raak. Wat een wonder. ja? Mooie. Wat een wondermooie prijs. Roppen de beide prinsen tegelijk uit. wat krijgen we nou? Zei de oude koningin. Het wordt een bijzondere bruiloft. Wat is daarop dien antwoord? Ja, ik wou. De oude koningin is echt ondien en vaart een treintje voort. Zo mooi. Het wordt één groot feest. En er is lekkere taart. Elkenien is zo blij. En van nou aan kunnen de prinsen toch het leven als koning en koning. De oude koningin had nou eindelijk tijd voor haarzelf. En elkenien leeft het nog lang in geluk. Mwah. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.